Mijn opa is vroeger directeur geweest van de lokale boerenleenbank. En ja, dat is wel een stukje trots wat ik met me meedraag. Ik heb mijn opa nooit gekend, maar ik ken hem wel van de verhalen van mijn moeder. En die vertelde dan wat zijn manier van bankieren was. En toch wijkt dat niet heel veel af van hetgeen wat we nu doen. Wat je ziet is dat de ondernemers echt vanuit hun eigen gedachtegoed of hun passie hun bedrijfsvoering willen uiten. En dan kom je in aanraking met een bank als de Rabobank. En dan ga je erover met elkaar in gesprek. Want elke onderneming heeft zijn of haar uitdaging. En daar mag je dan als accountmanager met de ondernemer over sparren. En dat maakt uiteindelijk ook weer verbinding. En dat je vanuit de Rabobank toegevoegde waarde kunt leveren. In het gesprek, tijdens het gesprek met die klant. Om na te denken over hun bedrijfsvoering. En dat is heel mooi, want dat is uiteindelijk ook de bijdrage die je levert aan de lokale gemeenschap vanuit de Rabobank, zijn die gesprekken met de ondernemer. De omvang van de onderneming is niet van belang, maar het gaat om het goede gesprek voeren. En durf je dat gesprek te voeren en durf je die ondernemer ook te spiegelen. Ik ben geen ras-echte bankier, maar ik denk op basis van de juiste competenties en vaardigheden dat mensen ergens passen binnen een organisatie en op die manier hun bijdrage kunnen leveren. Bevlogenheid, energiek zijn, enthousiasme en oog voor de mensen en verbinding. Ik weet dat dat mijn kwaliteiten zijn. De Rabobank vindt de ontwikkeling van duurzaam leiderschap belangrijk. Daarom zijn ze ook aangesloten bij Enactus. Waarom vind ik dit belangrijk? Omdat ik zelf ook heb meegemaakt wat voor uitdagingen je soms tegenkomt in het dagelijks leven of tijdens je studie. En wat is nou mooier in het kader van jij wordt beter door mij, door die ervaringen te delen met iemand anders die op dit moment daartegen aanloopt. Verbinding is dat. En uiteindelijk draait het allemaal om verbinding. Dan moet ik even nadenken. Growing a better world together. Samen de wereld better, maatje.